Big Jones. 20 augustus 1921, 1 mei 1976. Vernieuwer van de Kawina-muziek. Marius Frederik Liesdek Big Jones werd geboren in Paramaribo. Hij leerde als jongeling verschillende drums en de quattro bespelen. Hij had een karakteristieke zangstem en begeleidde zichzelf op de quattro in zijn Kawina-band. Big Jones behoorde tot de eerste Kawina-muzikanten die de Kamalama-stijl introduceerden. Een langzame stijl waardoor het publiek gemakkelijk kan meezingen en dansen op de melodie. Big Jones en zijn Kawina-band verzorgden de muziek voor de documentaire Faya Lobby van de Nederlandse filmmaker Herman van der Horst. Deze film over Suriname werd in 1960 op de Internationale Filmfestival van Berlijn bekroond met een gouden beer. De platenmaatschappij Philips bracht de soundtrack uit onder de titel Suriname. Het nummer Alla Piki Ningre uit de documentaire werd een tophit en het bekendste nummer van Big Jones. Alla Piki Ningre, we go na foto, we go see the auto, Piki auto de nani foto, Piki auto de nani foto, alla soto auto. Hij trad regelmatig op voor de Afros, het eerste radiostation in Suriname. De pianist-componist Eddie Vervuur, oprichter van Radio Apinti, recruteerde hem om voor Apinti een radioprogramma te maken over Kawina-muziek. Samen met Vervuur componeerde hij voor Parbo Bier het welbekende reclameliedje Parbo Mambo. De Big Jonesstraat in de woonwijk Sophia's Lust is naar hem genoemd.